Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Gisteren deed de rechter uitspraak in een kort geding tussen de Vereniging Medisch Specialisten Curaçao en het Curaçao Medical Center. De twee partijen staan tegenover elkaar, onder meer vanwege de rekeningen die het ziekenhuis stuurt voor gebruikskosten aan specialisten die niet in het ziekenhuis gevestigd zijn. Inmiddels is duidelijk dat het ziekenhuis deze specialisten niet de toegang kan ontzeggen, ook al betalen ze die rekeningen niet. Maar er moet wel een oplossing worden gevonden. De twee partijen zullen verder nog gaan met het zoeken naar een oplossing. Het kort geding heeft wat dat betreft nog geen uitsluitsel gebracht. Volgens statenlid voor de PNP Elvin Gerard was de deal die Flow heeft gekregen na onderhandelingen met de regering erg gunstig voor het bedrijf zelf, maar niet voor de bevolking van Curaçao. Flow mocht UTS overnemen en kon dat dan in gedeeltes terugbetalen. Daarnaast mag er tot 2022 geen ander telecommunicatiebedrijf op Curaçao komen en dat betekent dat Flow een monopolie heeft. Volgens Gerard is dat nadelig voor de bevolking en hij heeft aan minister Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Ordening gevraagd hier iets aan te doen. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. In de Centrale Commissie van het parlement werd gisteren vergaderd over de verplichte verlaging van de arbeidsvoorwaarden voor ministers en parlementariërs. Volgens Americo Today van de MFK heeft de vorige regering dat niet goed geregeld, hebben ze geen beslissing genomen en zit de huidige regering daarmee met de gebakken peren. Er wordt volgens hem onterecht druk op de nieuwe regering uitgevoerd vanwege een plan dat de vorige regering niet goed heeft uitgevoerd. Volgens Maria Nita, parlementariër voor de MFK, moet de 25% verlaging voorlopig ook niet worden doorgevoerd. Steven Martina, voormalig minister van Economische Ontwikkeling en huidig parlementariër voor de partij MAN, sprak gisteren ook tijdens de vergadering van de Centrale Commissie over de verplichte verlaging van de arbeidsvoorwaarden voor ministers en parlementariërs. Hij zegt dat de wet nodig is en dat we die gewoon moeten aannemen. In die zin volgt hij de lijn van het vorige kabinet waarin hij dus minister was. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het probleem van de jeugdwerkloosheid is ernstig op Curaçao. Dat zegt de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Raymond Grades. Er zijn te veel jongeren zonder werk op Curaçao. En daarnaast is het zo dat als jongeren een baan krijgen, hun arbeidsvoorwaarden niet erg zeker zijn. Mochten er problemen in het bedrijf ontstaan, dan zijn zij de eerste die eruit gestuurd worden. Daar moet Curaçao iets aan veranderen, aldus Grades, omdat het niet kan dat zo'n groot deel van de bevolking niet participeert in de arbeidsmarkt. In het belang van de toekomstige generatie moet de huidige bevolking van Curaçao opofferingen brengen. Dat zegt ondernemer Dien Rozier. Hij reageert ermee op de lezing van voorzitter van het College Financieel Toezicht, Raymond Grades.
Volgens Dien Rozier was er niet heel veel nieuw in de lezing, maar werd wel duidelijk dat het nu zaak is om zaken aan te pakken op Curaçao. We kunnen niet langer wachten en moeten ervoor zorgen dat Curaçao competitiever wordt. Het levert altijd mooie plaatjes op. Het feest van San Juan. Gisteren werd het op Curaçao gevierd bij Club Bonaireano. Bij San Juan hoort typische Bonaireaanse muziek en het traditionele vuurspringen. Dat betekent dat mensen over een aangestoken vuur heen springen en dat doen ze om het ongeluk weg te houden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.